De cultuuragenda wordt mij mogelijk maken door Termen Beauty Leeuwarikhoeve. Zondag 31 oktober geeft voorzitter GKF, fotograaf en filmmaker Leo Erken om 1:30 een rondleiding bij Noorderlicht over de contrasten tussen platteland en stad. Kijk ook op friesmuseum.nl. Een sjerke vol Lietse kunstwerkjes voor een schappelijke prijs. Je kennen het werk voor dadelijk meenemen. Voor meer informatie wittekerkhemrik.nl. Bezoek nu de tentoonstelling Oranjegoed in Keramiekmuseum Prinsessenhof in Leeuwarden. Met een overzicht van 4 eeuwen Oranje Nassau op keramiek. Kijk ook op oranje-goed.nl. De hele maand november Kunstmaand Ameland. Met 75 internationale kunstenaars verspreid over het hele eiland op diverse locaties. Kijk voor meer informatie op kunstmaandameland.com. De Natuurwerkdag bestaat 10 jaar. Kom op zaterdag 6 november en vier het met ons mee. Maak bovendien kans op prachtige prijzen. Vul de slagzin in op de website en leef je uit op één van de locaties. Kijk voor meer informatie natuurwerkdag.nl. Kunst jouwt kleur on het libben. Het maakt het meesken en de mierskip completer, wiezer, sterker en beter. Dat is de kracht van kunst. In Friesland zorgt het kunstwerk ervoor dat de kunst vooruit komt. Om kracht wint. Een taak die wij alle dagen met vuur en vaasje onwerkje. Een Nijfries requiem wordt uitgevoerd troch Kemenkoor Conamora Musica uit Bolzert met orkest en solisten onder leiding van Gerbe van der Veen. Kom naar de première in de Rooms-Katholieke Kerke op het Jereveen. Willen jou ook adverteren in de cultuuragenda? Bel je Omroep Friesland Reclame. De cultuuragenda waard mij mogelijk maken door Termen Beauty Leeuwarikhoeve.